Met een klap op de gong terug wethouder Isabelle Dix wordt de vreesmerk van Iepen verklaren. De indeling van de merk is verloren. De nieuwe stichting Marktbeheer pakt het commerciële aan. De groenten, de AGF, aardappelen, groente en fruit nemen, die staan nu over 4 verschillende plekken verdeeld. Staan niet meer bij elkaar. Zo hebben we ook de visboeren op verschillende plekken gezet. En zo hebben we alle foodbranches gefixeerde plaatsen gegeven. En daar blijven die in principe ook staan. Maar verspreid door de merk, net al je bij elkaar? Nee, juist niet bij elkaar. Het is juist dat die markt in alle hoeken een interessant gevoel zal hebben voor het publiek. De merk hebben we uitgebreid met 15 koopleur. En ja, dat zijn eigenlijk alle koopleur die wat nieuws brengen op een merk, wat we nog net hadden. Voorbeeld? Nou, er is een hele mooie theekraam, is er bijvoorbeeld. We hebben voor het eerst sinds jaren wordt er weer vlees verkocht op de merk. We hebben 3 keer horeca en we moeten een beetje minder werken, wat minder uren meidje. En dan leert dit wel leuk. Ja, dus een nieuwe merk en een nieuwe merk Keerman. En op een nieuwe plak en ja, daar hadden we wel verwachtingen van. Ja? Absoluut. Er binnen 86 merk Keerpleur en dat is een goed teken. De vreesmerk Ljouwen docht het goed. Wilst op een soort plakken in Nederland de merk juist minder wordt. We hebben een automaat in trek. We hebben momenteel het is net echt een wachtlist. Het is meer een portefeuille van een 40-50 crème. En hebben we nog op papier van mensen die graag staan willen. Je vindt Ceylon wel een mooie plein worden? Ja, wel netjes. Ja, mooi. Heel knap, mooi. Ja, mooi. Ja. Valt me niet tegen. Valt niet teugen. Je niet over oors verwachten. Ja, ergens wel. Ja. Van Thailand ook altijd mooi dus. Zou het vroeger weer? Ja. Nou, ik ben een krek, maar het lijkt wel heel erg mooi. Het is een beetje deze kant uit. En het lijkt zo wel heel gezellig. Je bent er eens op een ijzer? Ja, volle beter. Dat dacht ik al. De merk is hier een geheel. En dat moet je hebben. Je moet net de oeren wat steen hebben. Dat is niks verder.